where you are, you see the smoke start to rise where they play cards, and you walk over softly moving past the guards. The stakes are getting higher, you can feel it in your heart. He calls you bluff, he is the ace you never thought he'd play that much, and now it's more than all the cards you want to touch. You never know if winning this could really be enough. Take a look beyond the moon and see the stars. And when you look, you know the room by heart. I have never dreamed it. Have you ever dreamed a night like this? I cannot believe it. I may never see a night like this. When everything you think is incomplete starts happening when you are cheek to cheek. Could you ever dream that I have never dreamed? I dreamed a night like this. How many times have I been waited by the door to hear these chimes, to hear that someone debonair has just arrived, and open up to see my world before my eyes. That silhouette creates an image of the night I can't forget. It has the scent of something special I can't rest. If I resist temptation, oh, I know for sure that I will lose that bet. I walk away and suddenly it seems I'm not alone. In front of me he stands, I stop before he goes. Dames en heren thuis, beste mensen hier, welkom bij Culinair Creatief Ruud Welbos bij deze speciale uitzending van Pelemaas TV. Het jaar 2012 loopt op zijn einde, nog een paar uurtjes en dan beginnen we weer aan een nieuw jaar. Tijd om de balans op te maken. Zoals, welke Venraynaar heeft zich dit jaar zo verdienstelijk gemaakt dat hij de titel Venraynaar van het jaar 2012 verdient? Wie van de drie wordt het? We hebben 3 kandidaten. Jan Kreuts, Dylan Hagens en Harry Schaven. Aan het eind van de uitzending weten we hoe u heeft gestemd, weten we hoe de jury heeft gestemd en weten we ook wie de Venraynaar van het jaar 2012 is. Maar eerst wil ik u voorstellen aan de zangeres van vanavond, Mieke Jansen. Mieke, was 2012 voor jou ook een bijzonder jaar? Ja, het was een superjaar voor mij. Waarom? Nou, het was een heel muzikaal jaar. Ik heb mee mogen doen aan een liedjesfestival samen met Bjorn Poels. Die heb ik gewonnen. En aangezien ik wel een fanatiek carnavalvierster ben, is dat wel een droom voor mij die is uitgekomen. En ik heb heel veel optredens mogen doen. Met zowel mijn band als persoonlijk. Dus dat was super. Voor wie heb jij dat muzikale talent? Ja, dat is een goeie. Het zit niet bij ons in het gezinnetje. Maar als ik kijk naar mijn opa en oma Jansen, die maakten wel veel muziek. Okay. Wat gaat 2013 jou brengen? Tenminste, wat voor wensen heb je? Ik ga heel veel mooie optredens voor doen. 2 daarvan kan ik wel even uitlichten. Ik ga meedoen aan MMSK met het Bevrijdingsfestival samen met Don Mulders. Gaan wij iets heel moois te gehoor brengen. En ik hoop samen met Bjorn het LVK te winnen en Venray eens een keer goed op de kaart te zetten. Ja. Mooie voornemens voor 2013. Maar we gaan eerst eens kijken wie de 3 genomineerden zijn voor 2012. Dat weten we. Jij weet ook wie de eerste genomineerde is. Stel hem maar eens voor. Yes, gaan we doen. De eerste gast is voor velen een bekende. Iemand die zich in 2012 weer het vuur uit de sloffen rende. Dan zat hij hier, dan weer daar, deze immens grote regelaar. Hij is voorzitter van een mooie club mensen, die iedereen jaarlijks een fijne fietsvierdaagse wensen. In 2012 was een speciale editie, een succesverhaal. Want fietsvierdaagse ging met een 3e ster aan de haal. Natuurlijk deed hij het werk niet alleen, maar zijn inzet, passie en verstand van zaken bekoren menigeen. Hij verdient de nominatie Venraynaar van het jaar zeker en vast. Deze duizendpoot is iemand die helemaal in dit programma past. Tja, het is zover. Klap in uw handen voor deze man.
Zijn achternaam is Kreuts, zijn voornaam Jan. Ja. Dag Jan. Ja, Maurice. Welkom. Ja. Ik moet beginnen met jou een glas champagne te geven. Ja, dank u wel. Dat past wel bij dit moment. Jan, jij mocht gasten meenemen. Dat heb je ook gedaan. En dan zie ik van die heren die keurig met een gele stropdas en een wit hemd zitten te kijken. En jij niet. Ik kijk met trots naar die heren. Dat zijn toch mijn maatjes, moet ik maar zeggen. Ja, mijn overhemd zat in de was, moet ik maar zeggen. Want, ik heb het de laatste tijd zo vaak aan moeten hebben, omdat ik ook een andere rol speel eind november, begin december. Dus het kan niet allemaal. Hè. Nee. Maar ik wil vanavond een beetje eruit springen, maar dat is niet opschepperig bedoeld. Maar ik vind het wel mooi trouwens. Heeft wel stijl, hè? Ja. Dus, Ja. Was jij verrast door je nominatie? Nogal. Ja. Waarom? Ja, waarom? Dat is niet mijn... Dat is niet mijn wereld, moet ik zeggen. Wat ik doe, dat doe ik graag, dat doen we samen. En daar geniet ik van. Als andere mensen geniet ik ook. Maar ik moet wel zeggen, ik was verrast en de dag daarna begon het een beetje een plek te krijgen. En toen betrapte ik mezelf dat ik trots werd ook nog. En dat heb ik ook uitgesproken. En toen zei ik van ja, nu ga ik er ook maar gewoon voor. Want die mensen die mij voorgedragen hebben, die hebben toch iets positiefs voor met mij natuurlijk. Wie het is, mag je ooit weten, dat is niet zo belangrijk, maar ik vind wel, die ben ik ook heel dankbaar. Je ziet dat heel veel evenementen steeds meer moeite hebben om het hoofd boven water te houden. Terwijl de fietsvierdaagse steeds groter wordt. Hoe verklaar je dat succes? Ja, het hoofd boven water houden, dat komt omdat ze allemaal het zwemdiploma hebben bij ons. Nou, hoe verklaar je zoiets? Ik denk een goede samenwerking en met enthousiasme aan de weg timmeren. Steeds denken van, we hebben het verleden jaar of tevoren iets niet goed gedaan, dan probeer je te verbeteren. Jezelf blijven, gewoon normaal blijven doen en dan komt alles goed. We hebben het hele mooie voorbeeld bij de fietsvierdaagse altijd, dat is de ketting. Ik heb het zelf destijds verzonnen. Bij fietsen hoort een ketting, zonder ketting kun je moeilijk fietsen. Iedere ketting bestaat uit een aantal schakels en iedere schakel is gelijk. Dan moet niet één slechte schakel bij zitten, want dan functioneert het niet. En die ketting die was dit jaar wel heel goed, of vorig jaar ook, want jullie hebben een kwaliteitsprijs gekregen, een kwaliteitsster gekregen. Wat houdt het eigenlijk precies in? Nou, we zijn aangesloten bij als meerdaags evenement bij de NTFU, Nederlandse Fietstour Unie. En dat is de bond die toezicht houdt op ons en volgens hun regels moeten wij dan ook een beetje leven en dat is helemaal niet moeilijk. Die hadden tot voor 2 jaar terug een systeem waar je maximaal 2 sterren kon verdienen. We hebben dat toen gedaan, mooi opgebouwd, we zijn ervoor gegaan. En die hebben we binnengesleept. Toen kwam het eind verleden jaar in zicht van, in een beeld van de 3e ster wordt vergeven voor het klassieker onder de meerdaagse. Jongens, we doen wel mee. We hebben een heel positieve PR-man, die timmert meteen aan de weg. En we hebben afgesproken, we gaan voor die 3e ster. We hebben die man op bezoek gehad en we hebben alles maximaal gescoord. En dat is ook een vereiste, je moet gewoon maximaal scoren. Je mag niet één ding een onvoldoende hebben, want dan krijg je ze niet. Ja. En wat wordt dan voor 2013 nog de uitdaging? Hoe kun je nog beter worden als organisatie? Nou, beter hoeft niet. Als we gelijk blijven en dan gewoon het hoofd boven water kunnen houden als organisatie. Genoeg medewerkers hebben en zo, want dat is ook een kunst tegenwoordig. Gewoon onszelf blijven. Wie weet wat we weer uit de hoek toveren. We hebben verleden jaar een samenwerking hebben gezocht met de natuurjeugdwacht, de jeugdnatuurwacht. Dat is fantastisch gelopen. Dat doen we dit jaar weer. Dat zijn een van die dingen die plukken we er een beetje bij, zo over 1 dag en dan... Heb je nog een verrassing in petto voor 2013, als het om de fietsvierdaagse gaat? Nee, dat kan ik niet direct noemen zo. Nee, niet direct een verrassing, maar dat komt wel. Okay. Mag ik je met jou even toosten op jouw nominatie en op een goed 2013? Proost. Proost. Ja. Jan Kreuts, de eerste genomineerde. En Mieke, die weet ook wie de tweede genomineerd is. Onze tweede gast is een jonge man die echt supergoed twitteren en filmpjes maken kan. Hij heeft op die manier positieve invloed op de jeugd. En dat deed onze hoofdjury natuurlijk ontzettend deugd. Want jongeren, hoe bereiken we die? Dat is een vraag die vaak gesteld wordt door die en die. Onze videomaker weet het antwoord wel.
want zijn bedrijf groeide in 2012 erg snel. Tienduizenden jongeren in Nederland kijken naar hem via YouTube. Tja, wie is eigenlijk nog niet zijn fan? Dat hij is genomineerd, vindt hij een eer. Maar hij wil eigenlijk nog veel en veel meer. Want, dat gaan we zo van hem horen. Hier is hij dan. Hij heet Hagens van achteren en Dylan van voren. Ja, hi, welkom. Voor jou een glaasje champagne. Ja, laat je maar smaken. Groot gelijk. Ja, ik begin meteen. Ik begin meteen met drinken. Ja. Dylan, wat begon als een leuk experiment, daar kun je nu van leven. Mag ik het zo samenvatten? Ja, Ja. zo zou je het kunnen zeggen. Hoe is het ontstaan? Nou, ik heb altijd heel veel gedaan met entertainment en zo, mensen vermaken, dat vind ik super. En op een gegeven moment ontdekte ik video's maken. En ontdekte ik YouTube. Daar kon je video's op plaatsen. Nou, dat heb ik toen gedaan. Een aantal keer was het niet zo'n succes. Op andere kanalen gewoon filmpjes met de camera van mijn opa. Was niet zoveel waard. Maar vervolgens toen had ik een leuk conceptje bedacht en dat was irritaties. Dus ik besprak irritaties in het dagelijkse leven. Maar dan op een komische manier. Nou, dat sprak zoveel jongeren aan dat het doorgestuurd werd. Nou, het ging rond op scholen, noem maar op. En toen is het geëxplodeerd bijna. Tot je eigen verrassing? Ja. Want wat doet dat met je als je die aantallen ziet stijgen van mensen die jou volgen of die kijken? Wat denk je van, hoe kan dat? Nou, dat geeft je wel een kick. En het is raar, want het is een soort van sneeuwbaleffect. Het wordt steeds meer en het breidt zich steeds meer uit. En ja, dat geeft je een supergoed gevoel. Dat is gewoon geweldig dat je weet dat zoveel mensen het leuk vinden om jouw video's te kijken. Ja. Daardoor heb je ook invloed op jongeren. Daar ben je ook van bewust dat wat jij plaatst, dat het ook een positief of een negatief effect kan hebben? Ja, uiteraard. Ja. Ik ben er redelijk professioneel mee bezig en ik denk ook goed na over welke content ik op mijn kanaal zet. Omdat ik ook weet dat ik invloed heb op jongeren. Dus ik bespreek wel dingen die er gebeuren op de wereld, maar dan wel met mijn eigen kijk. Maar ik denk wel na van, ik moet sommige dingen wel anders brengen voordat mensen gaan denken, oh shit, nou ga ik dat ook doen op die manier. Op een negatieve manier, laten we even zeggen. Want ja, soms kunnen jongeren het slecht opvatten. Ja. Wat is voor jou de lol er nu nog aan? Ik vind het gewoon heel leuk om grappig te doen. Ik vind het heel leuk om mijn creativiteit kwijt te kunnen. En dat kan ik nu op YouTube. Dus. Ja, want je werkt niet ook voor de minste klanten. Want, Nee. ja, want mensen vragen zich af, hoe kun je nou geld verdienen door grappige filmpjes op internet te zetten? Jij weet hoe dat kan. Ja. Hoe doe je dat? Nou, ik promoot dus vooral merken. Dus we hebben grote Nederlandse bedrijven die me benaderen en die dan zeggen van luister, zou jij mijn nieuwe campagne, mijn nieuwe project in jouw video kunnen verwerken? Nou, dan gaan we rond de tafel zitten met die mensen, dan brainstormen we wat is je campagne, dan leggen ze dat uit. En dan gaan wij er een tof creatief idee van maken en als dat werkt en als zij het zien zitten, dan zetten wij het online. Ja. Ik las ergens dat jouw oma zelfs ook meespeelt. Mijn oma speelt ook mee in de video's, ja. Ik ken ze niet, de video's, maar kun je eens een beeld schetsen hoe jouw oma dan in die video's voor de jongeren een rol speelt? Nou, mijn oma die gaat flink los op wat hardstyle muziek. Daar zit ze rond te springen. Ze slaat me wel eens in mijn gezicht en dat soort dingen. En dat vindt je oma ook leuk? Dat vindt mijn oma geweldig. Oké, nou dan heb je een leuke oma. Ja. Is Venray nog niet te klein voor jou geworden? Het is toch wel mijn dorpje, mijn stadje, laten we even zeggen. Ik ben er opgegroeid, ik ben er altijd geweest, maar ik wil wel graag ergens anders naartoe. Omdat eigenlijk dit hele wereldje zit niet in Venray. Maar ja, ik zit nu nog wel in Venray en het gaat prima hier. Dus zolang ik hier kan blijven, doe ik dat ook. Kun jij dat wereldje niet naar Venray halen dan? Ja, dat zou heel tof zijn. Ja. Zullen we dat afspreken voor 2013? Zullen we dat afspreken? Is goed, dan toosten we daarop. Dat vind ik een goeie. Afgesproken. Onze tweede kandidaat, Dylan Hagens. En Mieke, nummer 3. Wie is hij? Onze derde kandidaat staat altijd voor de medemens paraat. Hij heeft het hart op de goede plek. Iets doen voor een ander, nee, dat vindt hij niet gek. Toch was hij voor zijn nominatie erg verrast. Deze in Venray graag geziene gast. Of ik nog meer over hem kan vertellen? Ja, maar Maurice gaat hem natuurlijk zo ook nog wat vragen stellen. Hij is een bekende en goede huisarts in Rooi. En vindt het project Hulp bij de Mensen erg mooi. Wat dat project is, hij zegt het zo. Maar eerst heten we hem van harte welkom in deze show. Ik ben blij dat ik hem al zie. Hier is hij, huisarts Graven. Zijn voornaam is Harry.
Welkom. Dank u wel. Mag een huisarts drinken? Ja, zeker. Oké, nou zeker dan. als hij geen dienst heeft. Hè? Glaasje voor u. Dank u. Het begint dit jaar een beetje gewoon te worden om prijzen te komen ophalen of genomineerd te worden. Hè? Ja, dat lijkt wel zo. Ja, de René Smeetsprijs. Wat is dat voor een prijs? Ja, dat is een hele belangrijke prijs van Alzheimer Limburg. Die we gekregen hebben hier in Limburg eigenlijk. Of die ik dan gekregen heb voor het project Hulp bij Dementie. En dat project probeert de hulp voor de demente mens eigenlijk goed op de kaart te zetten. We hebben geprobeerd de zorg voor de dementen in de thuissituaties te verbeteren en meer structuur te geven. Ja, huisartsen en een nieuw project, dat is niet altijd iets wat heel vlekkeloos gaat. Nee, ja, dat was ook mijn gedachte. We hebben dat project eerst met een groep mensen samen op papier gezet. En toen dachten we, nou, we moeten dat project eigenlijk goed in de markt zetten. En hoe kunnen we dat nou het beste doen? Kijk, de mantelzorger wordt nu gesteund door een trajectbegeleider. Die zorgt dat de mantelzorger altijd iemand heeft waar hij of zij op terug kan vallen. Die trajectbegeleider die werkt heel nauw samen met de huisarts. De trajectbegeleider doet de zorg, de huisarts doet de medische kant van het verhaal. Zij samen moeten de mantelzorger tot steun zijn. Dat project hebben we proberen te verkopen, laten we zeggen, aan de huisartsen. En ik heb dan samen met onze ketenregisseur Lisette Dikhoff al die huisartsen in Noord-Limburg bezocht en ze uitgelegd wat dit project behelsde. Zodat ze ervan doordrongen waren dat we die zorg voor de demente mens echt kunnen verbeteren en op een hele goede manier kunnen aanpakken. Dus als huisartsen daar tijd besteden om contact te maken met die trajectbegeleider, dan hebben ze straks daar heel veel profijt van en de patiënt heeft daar heel veel profijt van. Ja, want wat is de winst voor de patiënt? Nou, de winst van de patiënt is dat de zorg continu is. Dus ze worden continu in de gaten gehouden door die trajectbegeleider. En bij veranderingen van de patiënt, als die patiënt onrustig wordt of ziek wordt of anderszins, kan de mantelzorger die trajectbegeleider bellen en die kijkt wat er aan de hand is, die neemt contact op met de huisartsen. Dus de mantelzorger kan zich altijd gesteund weten. U bent ook met een logeerhuis bezig in Venray. Ja. Wat is dat? Nou, ik wil eerst nog wat anders zeggen. Dat mag. Ook nog, in het kader van dit project hebben we meer dan 120 dementievrijwilligers hebben we opgeleid. En die mensen ondersteunen ook de mantelzorgers. En dat is een enorme winst, is dat ook voor de mantelzorgers thuis. Zodat als je op een demente partner moet passen en je wil een keer naar de kapper of zo, dan kun je altijd aan een vrijwilliger vragen om even op te passen op jouw partner, op je demente partner. Dus we hebben op allerlei manieren geprobeerd de mantelzorg te ondersteunen. Dat proberen we ook nu in Venray met dat logeerhuis. En dat logeerhuis is eigenlijk ook een initiatief. Dus er hebben zich ook een aantal mensen verzameld die dat willen realiseren. Ik ben er ook één van. Maar we willen dan zorgen dat de demente patiënt ergens kan logeren, zodat de partner, bijvoorbeeld wanneer hij de heup gebroken heeft, rustig naar het ziekenhuis kan gaan en dan kan de demente patiënt, zal ik maar zeggen, naar dat logeerhuis en die wordt daar opgepast, ook zowel door professionals als door vrijwilligers. En zodat die partner dan ook met een gerust hart naar het ziekenhuis kan gaan. Ja. Ik heb begrepen dat u de nominatie in ieder geval ook wil opdragen aan alle vrijwilligers die bij het project betrokken zijn? Ja, nou, ik wil het nog wel uitbreiden. Ik vind zo, de mantelzorgers, die zorgen 24 uur voor de demente patiënten. Die mantelzorgers, die hebben echt onze pluim nodig. De vrijwilligers wil ik ook in het zonnetje zetten, daar wil ik hem ook aan opdragen. Want ook die vrijwilligers, die zetten zich op een bijzondere manier in voor de demente patiënt. En de trajectbegeleiders die in het kader van die professionals die we in het kader van dit project hebben ingezet, zijn ook heel enthousiast. Dus ik wil eigenlijk die hele groep eigenlijk met deze nominatie in het zonnetje zetten.
Ik wil net zeggen, laten we vooral niet Harry Schaven zelf vergeten. Toosten we op een mooie nominatie, een mooi jaar 2013. Ja, en ik hoop dat we het in april dat logeerhuis kunnen realiseren. Nou, is dat een goed voornemen voor 2013? Ja. Oké. Harry Schaven, onze derde genomineerde. Ja. 3 topkandidaten voor de titel Venraynaar van het jaar 2012. Wie gaat die prijs winnen? Voordat we dat bekendmaken gaan we eerst een keer luisteren naar Mieke. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips, and you saved me. My hands were strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, all the things you say, they were never true, and the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it pour as I touch your face. Well, it burned while I cried, 'cause I hear it screaming of your name, your name. When I lay with you, I could stay here and close my eyes, feel you here forever. You and me together, nothing is better. But there's a side to you that I never knew, all the things you say, they were never true, and the games you played, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch it pour as I touch your face. Well, it burned while I cried, 'cause I hear it screaming out your name, your name. I set fire. Mieke, bedankt. Tradities zijn er om te koesteren. En een van die tradities is dat de burgemeester van Venray degene is die bekend mag maken wie de Venraynaar van het jaar wordt. En Hans Gielissen, het is weer zover. We zijn net, is alweer een jaar voorbij, zo snel gaat dat. Ja, maar is. Ja. Wat is 2012 voor jou geweest? Wat voor jaar was het? Een tropenjaar. Een tropenjaar. Heel veel dingen zijn er gebeurd. Heel veel werkzaamheden zijn er verricht. En dan, als je dan terugkijkt, dan denk je dat er in 12 maanden, die zijn wel voorbij gevlogen, maar er is wel heel veel gebeurd. In Venray, in de wereld, als je om je heen kijkt, Europa, de regio, Nederland, verkiezingen. Er is zoveel gebeurd. Je houdt het bijna niet meer bij. Is dan deze dagen en nu oud opnieuw voor jou ook een moment om even tot rust te komen, te bezinnen, of heb je dat niet nodig? Ja, dat heb ik ook nodig. Ja, zeker. Dus ik gebruik deze dagen inderdaad om... het zijn sowieso dagen om wat reflecterend en rustig aan terug te blikken en vooruit te kijken. Maar het is ook in de hectiek van de dag iets rustiger. Dus je hebt daar dan ook wat tijd voor. Maar ook ik ben een mens. Dan die tijd neem ik ook, ja. Plannen voor 2013? Persoonlijke plannen voor 2013? Ja, talloos. Ik zit altijd vol met plannen. Dus het gaat te ver om dat helemaal hier neer te leggen. Maar ik wil weer de veeldaagse lopen. Ik wil wat meer muziek gaan maken. En als ik zeker die Mieke hoor zingen, fantastisch, van een prachtige stem. Dan denk ik, wat is het toch fijn als je echt goed muziek... Ik kan niet zo goed muziek maken hoor, maar een beetje muziek maken is al heel leuk om daar voldoening aan te ontlenen. Dat zou ik ook heel graag willen doen. En een wens om eindelijk ons huis te kunnen verkopen. Want we zitten woontechnisch nog een beetje ingewikkeld. Ik hoop dat het 2013 voor mij het jaar in zal gaan als dat ons huis wordt verkocht. Nou, laat ons verrassen. We horen dat volgend jaar in ieder geval. Ja, dat zeker. Ja, dat zien we dan wel weer. Hè? Ja. 3 kandidaten. Ja. U heeft ze alle 3 gehoord en gezien. Wat vindt u ervan? Ja, we hebben als jury daar natuurlijk een mening over gevormd. En wat ons als jury dit keer opviel, is dat de kandidaten zo geweldig uiteenlopen. Ze zijn onvergelijkbaar.
En tegelijkertijd maakte het dat ook wel moeilijk. Nou heeft iedere jury in heel Nederland het altijd moeilijk, hè, als je dit soort keuzes moet maken, dus ook wij. Maar hier hebben we echt 3 totaal verschillende kandidaten met ieder hun hele eigen bijdrage aan, ik noem het maar, de beschaving, aan de cultuur, aan de ontwikkeling van de samenleving. Dylan zit op de Tour van de Jeugd daarbij betrekken, wat ik een geweldige prestatie vind. En zeker als het de jeugd zelf is die dat doet. Hij laat ook heel goed merken dat hij een verantwoordelijkheidsbesef heeft. Hij heeft invloed op de jeugd. En ja, dat betekent dat je ook goed moet nadenken over wat je wel en wat je niet kunt. Als ik naar Jan Kreuts kijk, naar zijn geweldige inspanning voor de fietsvierdaagse. Nou, dat vind ik ook een enorm evenement. Daar zie je dat daar heel veel mensen bij worden betrokken. Zowel als deelnemer, maar ook de organisatie eromheen is natuurlijk een enorm logistiek, maar ook sociaal-cultureel evenement. Wat ook steeds meer relatie krijgt met de natuur. Dus ik denk dat we daar als Venray ook heel dankbaar mogen zijn dat mensen zich daarvoor inspannen. En Harry Schagen, ja, die zit net aan de hele andere kant van het leven. Dylan zat aan de voorkant van het leven. Harry zit aan de achterkant van het leven. En daar zie je, het gaat natuurlijk niet alleen om Alzheimer en dat soort zaken, maar je moet wel doordenken. Het hele systeem van gezondheidszorg staat tegenwoordig geweldig onder druk. Steeds meer mensen maken gebruik van een gezondheidssysteem waar steeds minder mensen actief in zijn. Dus ja, je hoeft geen paragnost te zijn om te snappen dat we dit zo niet volhouden. We zullen dat anders moeten organiseren. En een van de symptomen of een van de glimpjes die we daarvan zien, is het werk van Harry. Dus 3 totaal verschillende kandidaten. Maar ja, als je het bij elkaar optelt, is het geweldig indrukwekkend. Eigenlijk zouden we weer 3 enveloppen moeten hebben. Ja, dat klinkt als een cliché, maar het is wel zo. Ja. Maar we hebben 1 envelop en we hebben 1 prachtig kunstwerk. De evenwichtige van kunstenares Liesbeth Rutten. Ik moet er even bij nadenken. Ik zeg het al zoveel jaar. Liesbeth Rutten, prachtig kunstwerk. En u de eer, burgemeester, om bekend te maken waar dit prachtige beeld komend jaar thuis staat. Ja. En wie de Venray van het jaar 2012 is. Goed, dan leg ik even, als jij de microfoon even vasthoudt, dan gaan we even kijken wat er hier in deze envelop zit. Jullie mogen nog niet kijken. Ja, hier staat hij. Het is dit jaar geworden de Venray van het jaar 2012, Harry Schaven. Call you and reach you, my heart's on fire. Dank u wel. Harry, alsjeblieft jongen. Come to me while the while. When you come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. I speak a language of love like you know what I mean. But it can't be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck higher and hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be there. In your heart I see the star of every night and every day. Harry Schaven is de Venray van het jaar 2012, een titel die hem wel toekomt. Ik wil u graag bedanken voor het kijken naar deze speciale uitzending van Pelemaas TV. Het feestje hier, dat zal nog wel even doorgaan. Ik wens jullie thuis allemaal, namens het hele team van Pelemaas TV, een gezellig, gezond, leuk 2013. Maak er een mooi jaar van. Proost. Better than all the rest.
I'm stuck on you and hang on every word you say. Tear us apart.